deze aflevering laten we een aantal verschillende spellen zien die je kan spelen met je vader, moeder, broer of zus. Het eerste spel is air hockey. Voor dit spel kan je gebruik maken van verschillende materialen. Maar de materialen die wij gebruiken zijn 2 wc-rollen, propje wc-papier met plakband, opgestapelde boeken en dozen voor de rand, vloer- of muurtape voor de lijn. Beide spelers zitten achter hun lijn en proberen een punt te scoren door het balletje over de lijn van de ander te krijgen. Baby, if we talk for a minute, then maybe we'd be getting somewhere. I just wanna love you a little to see where this is going. Het tweede spel heet torensgooien. Je kan dit spel spelen op de grond of op de eettafel. Beide spelers maken 3 of meer torens. De torens kan je maken van wc-rollen, duplo, blokken, plastic bekertjes of iets anders dat niet kapot kan gaan. Speler 1 heeft 2 balletjes en probeert zoveel mogelijk om te gooien bij de ander. Daarna mag speler 2 2 balletjes gooien. Wie als eerste alles omgooit, heeft gewonnen. Je kunt het moeilijker of makkelijker maken door verder of dichterbij te gaan staan. That we need a guiding light. Right now we're running around in circles. But if you don't even wanna try, I need to know it. Can we just open up? Cause I got to know if you feel the things I do. Het derde spel is een ballonblaasrace. Wat je nodig hebt is een ballon en een stapel plastic of kartonnen bekertjes. Zet 2 rijen van 10 bekertjes naast elkaar op een verhoging, bijvoorbeeld een stoel, een tafel, een kastje of iets dergelijks.
Spreek een startpunt af van waar je moet beginnen. Blaas de ballon op en ren zo snel mogelijk naar de bekertjes. Probeer de bekertjes om te blazen met de lucht uit de ballon. Als je ballon leeg is, moet je weer terug naar het beginpunt en blaas je je ballon weer op. Nu probeer je de rest van je bekertjes om te blazen. Degene die als eerste alle bekertjes om heeft, wint.